Epke Zonderland is wereldkampioen geworden op de rekstok bij het WK Turnien in Antwerpen. Na een 5e plak op de bregen wie Zonderland ta onzien specialisme, de rekstok. Het de verliezen hier goud mee won op de Olympische Spelen. Hij helle alles uit de kast en draaide een perfecte oefening. Ja, kan hij doorgaan? Met kracht gaat hij door. Jawel, hij gaat door. Het is een enorme sensatie. Gaat nu doorsteken, dislokeren met een hele draai. Ja, dat doet hij goed. Dan weer doorsteken, dislokeren met een halve draai. En dan stalder spreiden, 1,5 draai naar ellegreep. Fantastisch. Dan halve draai. Dan maakt hij nog even de kwast. Nu moet nu zijn afsprong gaan komen. Hij moet gaan vliegen. De Flying Dutch. We moeten hoog. Dubbel salto, dubbel schroef. En hij staat weer. Hij staat weer. Jawel. En we zien hier in het stadion, iedereen gaat staan. Heel Oranje gaat staan. Epke Zonderland heeft hier weer een super oefening neergezet. Dat vond de jury ook. Maar een score van 16 blank werd Epke wereldkampioen. Jongen, wat een beleving hier.